Dit is 3-bak B. Een hele normale klas. Niks speciaal aan de hand. Daar zit Lien alleen in de hoek. Heel normaal. Maar we hebben een speciale leerling en dat is Jannik. Jannik kan iets heel geweldig. Iets wat velen beweren dat niemand kan. Doe het, Jannik. Lek je elleboog. U ziet het. Oh jong, dit komt op YouTube. Schat. Een klein applausje. Oh, goed zo.